Beste kijkers van Omroep ZVL. We mogen te gast zijn bij de Veteranendag in de gemeente Hulst, die vandaag in de Deurlaar plaatsvindt. Het is een mooie gelegenheid voor hun om herinneringen op te halen en vriendschappen te versterken. Ik heb hier Ben bij me. En Ben, vertel eens iets meer in wat voor hoedanigheid u hier vandaag bent. Nou, sinds 3 jaar zit ik bij het comité Veteranen Gemeente Hulst. Dat is een goede groep. We zijn nu met z'n 6. Is opgebouwd door 5 zijn er opgebouwd. En we zijn hier vandaag bijeen met een hoop veteranen uit de gemeente Hulst. Ikzelf komt hier op een dorpje verder weg. Ja. En in welk onderdeel van dienst hebt u gezeten? Ik heb bij de Koninklijke Marine gezeten, bij de onderzeedienst. En daar heb ik een paar jaar gevaren en toevallige missie meegedraaid. Ja. En we gaan vandaag een gezellige dag krijgen. Ik zag dat de opkomst heel goed is. Ja, ze komen nu nog binnen. Daar komt meneer Rob de Boer aan. Hier links, meneer. En daar komt nog meer vrienden van ons. We proberen een gezellige dag te maken, lekker praten, goed eten. Staat al klaar. Er is informatie ook nog te verkrijgen. Veteranenondersteuning is er ook aanwezig voor meer info. Dus het nullijnszorg is dat. En we maken er gewoon een gezellige dag en avond van. Ja, we gaan het zien en we gaan het meemaken. Dank u wel. Ja, graag gedaan. Ilse Thuij bij me. Ilse Thuij is van de organisatie het Veteranencomité. Dank je wel dat we hier vandaag bij mogen zijn. Het is de 3e keer dat jullie dit organiseren? Ja, dit is de 3e keer dat we dit mogen organiseren in opdracht van de gemeente Hulst. Ja. Wat doen jullie verder nog voor de veteranen? Wij doen van alles voor de veteranen. Om de 2 maanden hebben we een veteranencafé. En als er veteranen zijn die nood hebben aan extra ondersteuning of een bezoekje, dan zijn wij altijd van plan om daar ook gehoor aan te geven. Ja. Ja, jullie hebben de experts en de goede mensen om veteranen bij te staan voor een goed gesprek? We hebben veteranenondersteuners en we hebben mensen die mensen kunnen begeleiden als buddy. Ja. Hoe vaak het veteranencafé, hoe vaak wordt dat dan georganiseerd? Om de 2 maanden organiseren wij een veteranencafé. En dat is altijd op wisselende locaties in de gemeente Hulst. Ja. Dat is altijd wisselend. Is die opkomst groot? Dat verschilt per locatie en als het in mei is, dan is het iets drukker dan in november. Dat ligt er aan wie er wanneer tijd heeft. Ja. En de veteranen, de mensen, vinden die dat makkelijk? Of zeggen ze van, nou, ik vind het toch wel een drempel om te komen? De eerste keer is altijd een drempel, hebben we wel al ervaren. Maar als ze eenmaal op een veteranencafé geweest zijn, dan zien we ze wel altijd terugkeren. Ja. Wat kunnen we vanmiddag zoal verwachten hier? Heel veel gezelligheid, heel veel praatjes, weerzien met elkaar. Want we zien elkaar soms in een heel jaar niet. Gewoon gezellig bij elkaar en lekker eten. En komen er ook nog sprekers? De burgemeester gaat nog een woordje doen en voor de rest is het gewoon lekker bij elkaar zijn. Nou, dan wens ik jou een hele gezellige middag. Dank je wel. Ja, dank je wel. Ik ben Marcel Lubachs en ik kom hier uit Hulst. Luchtvarende overleven. Wat houdt dat in? Ja,
Die krijgen cursussen overleven in de desert en in de Arctic. En waar in welke landen bent u dan allemaal geweest? Welke landen hebben u gediend? Ik ben begonnen natuurlijk in Duitsland. En dan naar de hand weer naar Nederland toe. En daar heb ik al die tijd gezeten. En ik ben wel nog in die tussentijd uitgezonden geweest. In de Tweede Golfoorlog naar Turkije toe. En in 2010 naar Afghanistan. En in 2008 ook nog, want daar ben ik 2 keer geweest. Dus ja, uiteindelijk 3 uitzendingen achter de rug. Dat is een hele staat van dienst eigenlijk, hè? Ja, Ja, daarom. Ja, ik heb uiteindelijk 41 jaar in dienst gezeten. Dus. Ja. Nou, super hoor. Nou, dank u wel. En ik hoop dat u gaat genieten van de blauwe hap. Smakelijk. Ja, dankjewel. Ik wens jullie allemaal een hele leuke middag en een leuke avond. Straks lekker eten. De blauwe hap staat ook weer klaar. Dus praat en wees gezellig met elkaar. Angelo is veteraan. Angelo, kun je een beetje uitleggen wat jouw doel is in scholen en wat je daar allemaal bij doet of vertelt? Het belangrijkste doel is natuurlijk om de jeugd een beetje bij te brengen wat het is om veteraan te zijn. En dat het ook over de vrijheid en alles een beetje vertellen aan de leerlingen. Want dat is natuurlijk heel belangrijk en daar zijn heel veel offers voor gebracht voor onze vrijheid die wij tegenwoordig hebben. En ik vind het wel belangrijk dat de jeugd dat meekrijgt, zulke dingen. Jij gaat de scholen af in de regio of ook buiten de regio? In de regio, maar ook buiten de regio. Ja. De scholen die melden zich aan bij het Veteraneninstituut. En wij kunnen inschrijven op zo'n les of we die willen doen of niet. En dan rijden we er naartoe. Ja. En wat vertellen die leerlingen dan allemaal zo? Over het aantal veteranen, wie veteranen zijn. Want natuurlijk veel mensen denken van veteranen zijn oudere mensen. Maar er zijn ook veteranen van 25 jaar bij wijze van spreken. Die zijn net zo goed veteraan. En dat is voor de jeugd wel moeilijk te begrijpen. Want het was voor mij vroeger ook, want veteraan is een oud iemand. En zelf was ik toen 30 jaar misschien en dan had ik ook zoiets van ja, ik ben geen veteraan. Ik voelde me geen veteraan. Maar dat komt dus echt op latere leeftijd wel. Je kunt er goed over vertellen omdat je zelf ook uitgezonden geweest bent? Ja, dat is het maakt toch een beetje dezelfde situaties mee dan andere veteranen, zeg maar. En je weet gewoon waar het over gaat. Als mensen iets zeggen, hebben we maar 2 woorden nodig en wij snappen wat er bedoeld wordt. Ja, het is goed dat de jeugd dat ook eens bijgebracht wordt en dan ze weten wat of het allemaal betekent in de wereld. Ja, zeker wel. Ja, dat is heel belangrijk. Ja. Angelo, wat zou je tegen de jonge mensen willen zeggen die overwegen om nu in dienst te gaan? Dat ze het zeker moeten doen. Het is een verrijking van het leven, zeg maar. Je doet heel veel ervaring op, kameraadschap en de normen en waarden leer je meer respecteren. Ja, wat kameraadschap, dat staat hoog in het vaandel bij jullie, hè? Ja, zeker wel. Ja, de veteraan is echt wel een dingetje, ja. Ja. En zo'n dag als vandaag, dat stel je ook op prijs, dat vind je ook bijzonder. Ja, zeker. Ik zit zelf ook dan in het veteranencomité van de gemeente Hulst. En we hebben gewoon gemerkt dat de mensen vinden het ook heel belangrijk om aanwezig te kunnen zijn. En dat er zoiets is. Dat is echt wel een vraag naar, zeg maar. Ja, dat er ook gesproken wordt, geluisterd naar elkaar en dat je ook eens iets kunt zeggen tegen mensen die gelijkgestemd zijn. Ja, precies. En het hoeft niet altijd te gaan over de uitzending of over het oorlogsverleden, maar ook gewoon het huistuin- en keukengesprekken, zeg maar. Maar er is toch een bepaald gevoel bij. En dat is heel belangrijk. Nou, ik wens je nog een hele fijne avond. Dank je wel. Ja, dankjewel. Goedemiddag dames en heren. Ik zit een beetje in twijfel met mijn bril, want ik heb hem nodig om te kunnen voorlezen wat ik opgeschreven heb.
Maar als ik zo kijk, dan zie ik jullie weer niet. Dus het is een beetje een dubieus ding tegenwoordig. Het zal de leeftijd zijn, denk ik. Nee, het begint echt zover te zijn, vriend. Ik kan natuurlijk wel zonder briefje trouwens. Het is inmiddels alweer een 2 jaar geleden dat wij hier voor het eerst waren met elkaar. De derde bijeenkomst. Nee, het is de derde bijeenkomst, maar het is echt 2 jaar terug. En ik denk dat we er heel trots op mogen zijn dat we dat voor elkaar krijgen. En dat we ook vanmiddag weer een goed gevulde zaal hebben. In een wereld die ook wel vraagt om er even bij stil te staan dat het allemaal niet vanzelf gaat. En dit jaar is het 80 jaar geleden dat de Tweede Wereldoorlog ten einde kwam. En dan zijn we blij met elkaar, want 80 jaar vrijheid, dat is nogal wat. Maar ja, is het wel 80 jaar vrijheid? Het is 80 jaar geleden dat de Tweede Wereldoorlog ophield. Maar het is niet overal in de wereld 80 jaar vrijheid. En dat weten jullie als geen ander. En dan vraag ik me wel eens af, wat hebben we nou eigenlijk geleerd met elkaar? En dat is niet zoveel, maar wat ik in ieder geval geleerd heb, dankzij jullie en ook dankzij jou, Ilse, is dat het niks was geweest zonder jullie. Zonder veteranen, zonder militairen. En dat we hier vandaag zijn met elkaar. En dat we dat volgend jaar zeker weer gaan doen. En dat jullie over een paar weken naar Langoed vertrekken om onze Poolse bevrijders te eren. Ja, daar kan ik alleen maar heel groot mijn hoed voor afnemen. Dus dank je wel daarvoor. Geniet van elkaar, geniet van vanmiddag. Geniet van de blauwe hap die, ik geloof, op een haar na warm is. En een hele fijne avond. Dank jullie wel. Ik heb Gerard bij me en Gerard die gaat mij eens helemaal uitleggen wat of nou eigenlijk blauwe hap betekent. Ja, dat wil ik graag doen. Blauwe hap, dat is eigenlijk een overblijfsel uit onze koloniale tijd. De tijd dat wij de knil hadden in het Nederlandse Indië. En daar werd daar natuurlijk het lokale voedsel, dat was het Indische eten, werd daar geserveerd. En dat is omarmd door de krijgsmacht. Ja, en met name de marine, die heeft dat altijd hoog in het vaandel gehouden. En dat eten uit die tijd, dat werd eigenlijk dan ook geassocieerd met de Indische Nederlanders die daar woonden. En die hadden een bijnaam, Blauwe Jongens. Ja, en dat schijnt mede te komen door de overals die zij droegen. Ja, die gaven dan af en daarvoor hielden ze een blauwe kleur over. Of dat helemaal waar is, dat weet ik niet. Maar in ieder geval, ze hadden een donkere huidskleur, net als ik. Die kregen de bijnaam Blauwe Jongens. En daaraan gekoppeld werd het eten wat daar dus bereid werd, is de blauwe hap geworden. Tot op de dag van vandaag. Dus dat is altijd nasi en saté, dat is geen broccoli stamp? Nee, zeker niet. Dat is zeker niet. Dat is ook hartstikke lekker. Maar dit is echt het eten wat toen de tijd in Nederlands-Indië gemaakt werd. En dat wordt nog elke dag, bijvoorbeeld bij de marine, heeft men nog steeds op de woensdag, is het blauwe hapdag. Super, moeten we daar ook eens komen eten, hè? Zeker, ja. Die hebben zeker een naam hoog te houden als het gaat om authentiek en goed eten. Ja, en dat zal zo dadelijk, kan iedereen het gaan proberen. En ik hoop dat het net zo goed maakt. Nou, we gaan ervan genieten. Dankjewel. Graag gedaan. Ik heb hier een meneer bij me en die is van het Nederlands Veteraneninstituut. Kunt u zich even voorstellen, alstublieft? Ja, ik ben Peter de Jong. Ik ben vrijwilliger bij het Nederlands Veteraneninstituut. Wij doen van de afdeling voorlichting van het Veteraneninstituut komen wij bij dit soort happeningen, veteranendagen of bevrijdingsdagen. En dan komen wij namens het Veteraneninstituut acte de présence geven en zeggen wat wij allemaal doen hier als Veteraneninstituut. Want wij zijn eigenlijk voor de veteranen, voor het welzijn van de veteranen. Daar is het Veteraneninstituut voor. Zorg, welzijn. En
Bij ons kunnen ze terecht met allerlei vragen. En hopelijk heb ik overal antwoord op. En dan bevat het ook de nazorg of ook als ze in diensttijd zijn? Ja, nazorg is ook natuurlijk, dat doet het Veteraneninstituut ook. Er is een 24/7 telefoonnummer waar ze kunnen bellen als ze problemen hebben. Dan worden ze geholpen. Moet je daar lid van zijn als veteraan of word je gewoon aangeschreven als jullie weten dat er iemand uitgezonden geweest is? Nee, iedereen die uitgezonden is, die wordt veteraan. En die is automatisch lid van het Veteraneninstituut of van het veteranen. En die kan altijd terecht bij het Veteraneninstituut. En wij staan dan als de gemeente, overal in Nederland de gemeentes, onze stand willen hebben. Even het Veteraneninstituut bellen. En dan komen we met een stand als er vrijwilligers zijn die dat willen doen. Ja, want het is de eerste keer dat jullie hier zijn. Wat is de derde keer dat georganiseerd wordt? Het is de eerste keer dat ik hier ben. Ja. Ik weet niet of er iemand anders van mij nog hiervoor was, maar ik ben de eerste keer dat ik hier ben. Nou, ik zie wel dat de opkomst heel goed is. Dus ik hoop dat u veel werk vanmiddag en veel vragen krijgen natuurlijk. Hè? Daar komen we voor de vragen. Ja, leuk. Ik ben benieuwd. Nou, heel veel succes vanmiddag. Dank u wel. Dank u. Ik heb Werner bij me. Werner is ook veteraan. Kunnen ze even voorstellen waar u vandaan komt? Ja, ik ben Werner de Kind. Ik kom uit Sint-Jan Steen, geboren en getogen. En ik woon al die tijd eigenlijk in Hulst. Dus dat is ook mijn Sint-Jan Steen. Maar dat is eigenlijk dan zowel mijn geboorteplaats als de plek waar ik nu woon. De diensttijd, dat was verplicht voor u of vrijwillig? Allebei eigenlijk. Ik ben begonnen als dienstplichtig, want ik wilde eigenlijk helemaal niet in dienst. Maar ja, dat hing mij als een soort van zwaard van Damocles boven het hoofd. Want ik kon nergens anders aan de bak, omdat ik nog in dienst moest. Dus ik denk, nou laat ik dat dan maar eerst doen toen ik van school kwam. En toen ik eenmaal in dienst zat, ik was de leidinggevende, ik was dienstplichtig sergeant. En ik kreeg wel zo'n kick van het feit dat we afgeknepen werden en de kameraadschap en zo. Dus dat was eigenlijk zo bijzonder dat ik dacht van eigenlijk is het wel een leuk bedrijf, daar wil ik wel in blijven. Dus daarna heb ik gesolliciteerd en ben ik beroeps geworden. En bij welk onderdeel heb u gezeten? Ik ben bij diverse onderdelen gezeten. Ik heb bij zowel de landmacht als bij de luchtmacht gezeten. Ik ben begonnen bij de landmacht. Eerst dus als dienstplichtige bij de infanterie. En toen ik de officiersopleiding ingegaan ben ik overgestapt naar de zogenaamde intendants. Dat is eigenlijk de bevoorradingsdienst, zeg maar. En toen na de defensienota van 92, toen moest het defensie heel erg inkrimpen. En toen hadden ze nog wel vacatures bij de luchtmacht. Toen heb ik daar gesolliciteerd. En een paar jaar nadien ben ik inderdaad ook effectief overgestapt naar de luchtmacht. En daar heb ik gezeten tot het einde van mijn diensttijd. Nu 3 jaar geleden ben ik met FLO gegaan. Kameraadschap, wat betekent dat voor u? Ja, dat is eigenlijk een ingrediënt wat zo verbonden is aan Defensie en wat er zo bij hoort. Dat ik heb wel eens met collega's gesproken die de dienst uitgegaan zijn om in de burgermaatschappij een andere baan te zoeken of te vinden. En die zeggen ook altijd, die kameraadschap, dat missen we zo. Een ander werk kan misschien beter betalen of kan misschien betere secundaire arbeidsvoorwaarden hebben. Maar die kameraadschap, dat missen we allemaal zo. En dat is ook bij mij altijd het bindmiddel geweest, zeg maar. De factor geweest die het meeste arbeidsvreugde steeds heeft gegeven. Wat zou u de dag van vandaag aan de jongere generatie nou mee willen geven over oorlog en veteranen en zo? Ja, het is natuurlijk nu een heel actueel thema. En ik denk ook dat met alle berichtgeving die er nu is, zeg maar, in en rond vrede en veiligheid, is dat vrede en veiligheid niet vanzelfsprekend is. En dat je er wel wat voor moet doen. Er moeten offers voor gebracht worden. Door landen en door individuen. En
Tot voor kort hebben wij het denk ik als Nederland altijd goed gehad doordat we in vrede en veiligheid konden leven. Maar ik denk dat de laatste tijd het duidelijk is geworden dat dat niet vanzelfsprekend is. En dat mensen misschien ook na moeten denken of ze niet op een andere manier een steentje kunnen bijdragen om dat te kunnen bereiken. Ja, ik wil u wel heel erg bedanken voor dit gesprek. En ik wens u nog een hele gezellige avond en smakelijk eten. Dank u wel. Graag gedaan. Super bedankt. We hebben hele leuke gesprekken gehad en het is toch belangrijk dat er zo'n dag voor die veteranen wordt gehouden. De mensen kunnen zo in een ontspannen sfeer hun verhalen samen delen. Ik dank u voor het kijken en wij gaan lekker ook een blauwe hap eten.